Vijf keer staat Marco Borsato in de Kuip in Rotterdam. En Tinka de Haan, ook uit Rotterdam, is de allereerste Borsato-fan die woensdagochtend, 8:30, bij de ingang ging zitten wachten. Even later melden moeder en dochter Jansen uit het Gelderse Doornenburg zich ook. Ze willen alle drie heel graag vooraan staan. Ja, als je in zo'n groot stadion vooraan staat, dan kan je meezingen wat je wil en meespringen wat je wil en meedansen wat je wil. En je hebt niet door dat mensen je gek aankijken, want die staan allemaal achter je. Ja. Dus voor je heb je niks. Dus je kan helemaal uit je plaat gaan zonder dat je je bezwaard voelt. Als je daar staat, en hij komt zo vaak zo dichtbij en hij kijkt je keer aan en hij pakt een keer je hand vast. En als je aan het filmen bent, dan kan het nog wel eens zijn, heeft hij ook een keer gedaan, dat hij gewoon een telefoon pakt en mee het podium opneemt. Maar ook backstage is Marco Borsato een hele toffe gast. De laatste keer in de Ziggo Dome zat te wachten voor de deur, kwam hij 's middags eventjes langs op zijn Segway. Kwam hij eventjes vragen hoe het ging en hoe lang we er al zaten en of we het nog vol hielden en er zin in hadden. Dus dat was superleuk. Het belooft in de Kuip een spetterende show te worden. En de dames weten al ongeveer hoe het eruit gaat zien. Ja, toevallig dat een Borsato-fan die is van de week, die schijnt hier in de buurt te wonen. En schijnt ergens een vlag of iets te hangen. Een spandoek. En daar staat dus de plattegrond op van binnen. En die hebben we even bekeken, ja. Dat Marco in de Kuip een concert geeft, ja, dat is wel heel bijzonder voor Tinka. Vanaf het moment dat je fan geworden bent, ga je natuurlijk alle DVD's kijken en weet ik het allemaal wat. En de Kuip heb je zo vaak gezien en zo vaak geluisterd. En nou staat hij gewoon hier. En ik kom uit Rotterdam, dus dat is dubbel speciaal, want het is gewoon in je eigen stadje. En thuiswedstrijd. Ja, thuiswedstrijd. Ja. Ik had op de fiets gekund als ik wilde. En dat is gewoon heel erg tof. Dat maakt het extra bijzonder.